Hey, hallo, wat leuk dat je kijkt. Gezellig dat je er bent. Mijn naam is Stephanie en welkom bij een nieuwe handwerkpodcast. Ik laat je graag zien wat ik de afgelopen 2 weken gedaan heb op het gebied van haken, breien, borduren en quilten. Ik wil je graag vertellen over de patchwork en quiltdagen. Een hele toffe finish die ik heb. Het finishfeestje staat weer op het punt om te beginnen en nog veel meer. Laten we snel beginnen. Super leuk dat je er weer bent. Misschien kun je het een beetje horen of aan me zien, maar ik voel me niet helemaal top. Ik ben een beetje ziek, grieperig. Het valt allemaal wel mee en ik had veel te veel zin om te vertellen over de afgelopen 2 weken. Dus vandaar dat ik toch ben gaan filmen. Maar dus sorry als er een paar hoestonderbrekingen zijn. Het zal wel meevallen, denk ik. De vorige keer dat ik je gezien heb voor het laatst, was ik nog aan het voorbereiden voor de Patchwork en Quiltdagen in Rijswijk. Driedaagse beurs met allemaal lapjes, een prachtige tentoonstelling. En ik had daar een kraampje met mijn winkel, het Nauw het Bos. Ik had vooraf echt heel lang getwijfeld of ik het zou doen of niet. Ik vond het heel spannend omdat het weer de eerste keer was. En dat we eigenlijk allemaal niet konden voorspellen hoe het zou gaan. Maar het was echt fantastisch. Ik heb echt 3 super toffe dagen gehad. Ik heb zoveel leuke mensen ontmoet. Iedereen was vrolijk, had er heel veel zin in. Super veel inspiratie opgedaan. Ik kan er gewoon niet genoeg fijne, goede dingen over zeggen. Het was echt heerlijk om iedereen langs de kraam te zien komen. Mensen die ik nog niet kende, die mijn podcast gezien hebben. Maar ook mensen die ik al langer ken en die zelfs op de eerste beurs waar ik stond langs zijn geweest. En het was gewoon super tof om met iedereen te praten. Om dat beter te leren kennen en gewoon om te genieten van de 3 dagen. Ik had geprobeerd om een beetje te vloggen. Het zou wel leuk geweest zijn als ik een beetje de opbouw had gedaan en hoe het was. Aangezien ik ook een vlog van vooraf de beurs heb gefilmd. Die kun je vinden in een aparte video. Maar dat is niet helemaal gelukt. Daar was ik al een beetje bang voor. Maar je bent daar gewoon zo hard aan het werk dat er eigenlijk bijna geen tijd is om echt te filmen en andere dingen te doen. Of in ieder geval heb ik die ruimte in mijn hoofd niet op dat moment. Ik heb heel kort even gefilmd hoe de kraam eruit zag. Dat zal ik wel hier in de video zetten. Maar dat was het eigenlijk. Dus je moet het doen met mijn ervaringen. Maar het was echt heel erg fijn. Ik heb het echt naar mijn zin gehad. En ik kijk nu alweer uit naar de volgende editie. Die is in april volgend jaar. En daar ga ik zeker ook weer naartoe. Dus we kunnen eigenlijk gelijk alweer door met de voorbereidingen daarvoor. Voor nu staat mijn woonkamer nog best wel vol met tassen en spullen. Ik ben ze 1 voor 1 aan het uitpakken en meteen alles aan het tellen en goed aan het ordenen. Dat scheelt weer bij de inventarisatie aan het einde van het jaar. En ik ben ook meteen alle artikelen op mijn webshop aan het zetten. Voor een hele grote super sale later dit jaar. Daar vertel ik je pas nog wat meer over. Dus daar ben ik druk mee bezig. Ik heb natuurlijk afgelopen week een beetje rustiger aangedaan. Een beetje vanaf de bank computer dingen gedaan. Dus 1 voor 1 de tassen uitgepakt. Zo'n beurs is toch altijd heel heftig. En zeker nu als je echt niet meer gewend bent om zoveel mensen te zien en zoveel prikkels. Het was echt niet super druk. Het was heel ruim opgezet en veel minder bezoekers dan normaal. Het was ook wel fijn om er zo een beetje in te kunnen komen. Maar alsnog was het heel veel. Dus ik heb wel lekker gehandwerkt. Ik heb veel dingen te laten zien vandaag. En toen werd ik het weekend een beetje ziek en grieperig. Ik hoop dat het niet gaat doorzetten dat het erger wordt. Maar voor nu is het alleen een beetje hoesten en keelpijn. En een beetje duf. Maar eigenlijk niet zoveel aan de hand. Laten we hopen dat het zo blijft. Maar er zijn gelukkig genoeg computertaken te doen die ik lekker vanaf de bank kan doen. Dat gaat helemaal goed komen.
Ik ben vooral de afgelopen tijd bezig geweest om plannetjes te maken voor de rest van het jaar. Daar komen echt super leuke dingen aan. Wat ik al zei, nieuwe beurs volgend jaar. Ik twijfel nog over de handwerkbeurs in Zwolle, omdat ik daar dan moet overnachten. En ik weet niet of dat... Dat heb ik nog nooit eerder gedaan. Dus daar ben ik nog over aan het nadenken. En natuurlijk dan de patchwork en quiltdagen waar ik weer naar uitkijk. Ik ben bezig om materialenpakketjes te maken voor mijn kerstkabouters. Ik heb hier nu geen setje bij de hand, maar die ga ik je binnenkort laten zien. De materialen zijn al aan het binnenstromen, dus ik kan daar deze week of volgende week pakketjes van gaan maken. Er komt een super sale aan, die heb ik net ook al aangekondigd. En natuurlijk is het weer tijd voor het finishfeestje. Ik was zojuist de dingen in de Facebookgroep aan het aanpassen en er kwamen echt binnen een minuut al een aantal reacties op. Dus het belooft weer een hele leuke editie te gaan worden. Daar ga ik zo een aparte video voor opnemen. Omdat ik weet dat er mensen meedoen aan het finishfeestje die niet naar mijn gewone podcast kijken. Maar daar kan ik je zo wel alvast wat extra's over vertellen. Want daar heb ik echt heel erg veel zin in. En verder ben ik gewoon aan het nadenken over volgend jaar. Over een nieuwe cursus en allerlei dat soort dingen. Dus daar hoef ik me nog niet te veel druk om te maken. Maar laten we eerst gewoon beginnen met wat ik gedaan heb de afgelopen 2 weken. Het eerste project waar ik aan heb gewerkt is de pink vis-trui van Andrea Mauri. Het was fijn om gewoon eventjes te breien op de bank. Niet te veel nadenken. En daar heb ik zo'n 20 rijen extra aan gebreid. Dat schiet lekker op. Ik ben even helemaal kwijt wat voor garen ik hiervoor heb gebruikt. Maar die zal ik even linken in de beschrijving. Die staat er waarschijnlijk toch nog bij van de vorige keer. En dit is... hoe het er nu uitziet. Een super mooie neutraal kleur garen. Met een heel mooi kantpatroon dat langs de zijkant loopt. De stekermarkeerder is waar ik ben gestart aan het begin van de week. Dus er is best een stukje bijgekomen. Het duurt best lang om die rondes te doen. En het kantpatroon is iedere ronde anders. Dus ik ken hem zeker nog niet uit mijn hoofd. Maar ik ben heel blij met mijn voortgang. En ik zet deze ook op het lijstje voor het finishfeestje. Wel als een extra optie, want ik ben echt nog niet zo ver. Er is nog een hele lange trui te gaan. Dus ik weet niet of dat gaat lukken, maar ik ga in ieder geval proberen om er verder aan te werken. En dan heb ik misschien nog deze winter een lekkere warme trui om van te genieten. Dus de pink vis trui, dat was mijn eerste project. Dan heb ik nog verder geborduurd aan mijn papegaai. Dit is Harmony. Een gratis patroon van Heaven and Earth Designs. Echt super super leuk om aan te werken met al die vrolijke kleurtjes. Ik heb inmiddels de groene veren gedaan. Ik ben al toe aan de blauwe rij. Ik heb de afgelopen week zo'n 5000 steken erbij geborduurd. En ik zit nu op iets meer dan 38%. Dus dat is echt super tof. En dit is hoe die er nu uitziet. Ik heb hem meteen maar weer even uit de Q-snap gehaald, zodat ik hem in zijn geheel kon laten zien. Het voelt echt heel raar om hem zo half af te hakken. Zeker omdat hij al een gezicht heeft. Maar ik heb hier wat dingen opgevuld. Ik ben aan het einde van de volgende bladzijde geraakt. En hier dus bijna al het geel en alle groene veren. Ik ga nu de rij afmaken hier naar de rechterkant, zodat ik weer wat bladzijdes kan afstrepen. En ook deze staat op mijn lijstje voor het finishfeestje. Niet om hem af te maken, dat gaat hem echt niet meer worden dit jaar. Maar ik ga wel proberen zoveel mogelijk vooruitgang te boeken. En ik hoop de 90.000 steken aan te gaan raken. Ik zit nu op 59.000 geloof ik. Maar steekje voor steekje, dan kom je er vanzelf. En deze is gewoon super leuk om aan te werken door alle vrolijke kleurtjes. Ik bordeer hem op easy count stof, 28 count en ik doe hem in halve steken, tent stitch met 2 draadjes tegelijk. Dan ben ik ook nog achter de naaimachine gekropen. Ik had vorige keer laten zien dat ik 2 nieuwe quiltprojecten was gestart omdat ik nog wat plekjes in te vullen had op de kraam. En om te voorkomen dat die weer zouden blijven liggen, ben ik meteen eraan begonnen afgelopen week. En heb ik er eentje alvast afgemaakt. En dat is deze super schattige kinderquilt. Ik zal een foto plaatsen dat je hem in zijn geheel kan zien. Hij is niet zo heel erg groot. Maar toch wel te groot voor in mijn kleine filmhoekje.
Deze quilt kun je al maken met 5 vetcorders en 1,5 meter stof. Ik had daar een superleuke aanbieding bij. Het patroon had ik laten afdrukken, dus die kon ik meegeven aan iedereen van de kraam. En je kunt hem ook vinden op mijn blog. Je kunt heel veel verschillende gratis patronen daar vinden. Ook daarvan zal ik de link hieronder in de beschrijving zetten. Maar de top was dus al af. Ik heb hem gedubbeld met superleuke groene ruitjes aan de achterkant. Vond ik wel toepasselijk en een beetje speels. Ik heb hem gekwild met groen garen in een simpel free motion meander patroon. Ook omdat ik dat wel speels vond. En ik vond dit echt een quilt om een all over patroon voor te gebruiken. En ook de binding zit er al helemaal aan. Dezelfde kleur als de rand heb ik daarvoor gebruikt. Omdat ik hem niet nog verder wilde inlijsten. Maar deze is dus helemaal klaar. En die kan weer van mijn lijstje. Lekker ingepakt voor naar de volgende beurs. En de andere die ik, waarvan ik de top had gemaakt, de Woodblock tafelloper, ga ik proberen om aankomende week af te maken. Want ook daarvan heb ik al een idee hoe ik hem wil gaan quilten en welke stof ik wil gaan gebruiken. Dus dat wordt vast een makkie. En dan heb ik tot slot nog een finish. Eentje waar ik echt super super trots op ben. Waar ik met heel veel plezier aan heb gewerkt. Hij is meteen ingelijst. Dan weet je denk ik al welke het is. Dit is Mirabilia Cathedral Wood Goddess. En ze is helemaal af. Ze is echt prachtig geworden. Ik denk dat je op de camera echt niet eens kan zien hoeveel fantastische glitters en kraaltjes er hierin zitten. Maar ik ga proberen om hem een beetje van dichtbij te laten zien. Alleen al in haar haarstuk zitten echt zoveel verschillende soorten speciale bladeren. Sorry, ik ben echt heel erg aan het bewegen nu. Ik ga hem even van boven naar beneden laten zien. Ze is echt prachtig. Ik vind de kleuren fantastisch. Alle glitters zijn echt fantastisch. Ik ben er heel erg blij mee. Ik heb gewoon een simpele lijst besteld via internet. Het was een soort van normale maat, 30 bij 45. Ik hoefde daar niet speciaal een lijst voor te laten maken. Dat scheelt een hoop. Ik heb geen idee wat voor stof ik heb voor de achterkant. Ik heb gewoon de aanbeveling van het kaartje gebruikt. En deze stof ergens gevonden op een beurs. Maar er zat geen naam op. Maar ook die past er echt heel mooi bij. Zo licht gemeleerd. In een beetje die bruine houtkleuren. Ik ben er echt heel erg blij mee. Ik kon niet wachten om een plekje te vinden in de woonkamer. Voorlopig hangt ze nog even hierboven. Want daar zit een lege schroef. Dan kan ik in ieder geval alvast van haar genieten. Totdat we een plekje hebben gevonden. En tijd om even een gaatje te boren. En wat ik al zei, het was echt zo ontzettend leuk om aan te werken. Ik heb er uiteindelijk maar 12 dagen over gedaan. En sommige waren avondjes. Sommige waren echt grote stukken van de dag in het weekend. Dus dat is echt helemaal niet lang. Dat had ik echt niet verwacht. Maar ik geloof dat dit ook echt niet een van de allergrootste is. Er staan zeker nog een paar nieuwe Mirabilia's op mijn wensenlijstje. Ik wil in ieder geval graag een zeemeermin maken. En ik denk ook dat mijn moeder deze patronen heel erg zou waarderen. Dus misschien dat ik er ooit voor haar ook nog eentje maak. Het blijft jammer dat ze niet op Pattern Keeper kunnen. Maar ik heb het patroon uitvergroot en het was weer ouderwets afstrepen. En het was eigenlijk ook helemaal niet erg om dat weer een keertje te doen. Dus hierbij mijn Mirabilia Cathedral Wood Goddess. Dat waren mijn projecten van de afgelopen 2 weken. Dus 2 finishes en nog 2 projecten om aan verder te werken. Ik ga kort iets vertellen over mijn plannen. Maar als je precies wilt weten wat het finishfeestje is, hoe het gaat, kijk dan ook even de volgende video. Ik hoop dat je eraan mee gaat doen. Het was echt super leuk vorig jaar. Het is eigenlijk een make-along. Van 1 november tot 31 december om nog even wat dingen van je lijstje te strepen. Een beetje extra motivatie aan het einde van het jaar. Het is super laagdrempelig. Je mag je eigen doel stellen, zo klein of zo groot als je wilt. En het is gewoon vooral heel gezellig om elkaar aan te moedigen. En om je te laten inspireren door alle mooie projecten en finishes. Ik heb de afgelopen week dus een plannetje gemaakt welke projecten ik nog af wil maken dit jaar.
Mijn oorspronkelijke idee toen ik Harmony startte was dat ik die af zou gaan maken. Maar ik heb zoveel dagen gemist in september en oktober. Waarin ik echt helemaal niet heb gehandwerkt. Dat ik alleen maar bezig was met beursvoorbereidingen. Dus dat gaat hem echt niet meer worden. Maar we gaan gewoon voor zoveel mogelijk vooruitgang. Ik heb ook een kerstborduurwerk. Dus het zou leuk zijn als ik daar misschien één bladzijde van af kan maken. En zo heb ik nog een aantal andere projecten verzameld. Ook projecten die ik er vorig jaar ook op heb gezet. Dat valt me wel een beetje tegen dat ze er nu na een jaar nog zijn. Maar goed, in een keer komen ze af. Dat gaat vast wel lukken. Maar goed, mijn plan voor deze week is dus vooral om de woodblocktafelloper af te maken. Ik moet nog twee olifanten maken voor een bestelling en een aantal kerstkabouters. Ook heb ik me opgegeven voor de kerstswap van Dutch Modern Quilt Guild. Dat is mijn quiltvereniging. En we hebben nu al een aantal jaren achter elkaar een soort adventkalender voor een ander gemaakt. 12 leuke quiltcadeautjes, zelf gemaakt maar ook gekocht. Die je dan iedere dag mag uitpakken. Vorig jaar had ik het niet meegedaan. Toen hadden mijn lieve vriendinnen toch nog een pakje samengesteld. En het was zo ontzettend leuk dat ik echt niet meer kon missen dit jaar. Dus daar heb ik weer aan meegedaan. De partners zijn al bekend. Dus ik weet voor wie ik pakjes moet gaan maken. En ik heb ook al een lijstje gemaakt met welke dingetjes ik wil maken. Dus die staat zeker ook op mijn lijstje. En verder dus volle focus op het finishfeestje en niet nieuw starten. Ik ben heel erg benieuwd of dat gaat lukken. Vorig jaar is dat in ieder geval gelukt, maar heb ik niet alles van mijn lijstje afgekregen. Ik heb nu een stuk minder projecten erop staan, maar wel een aantal hele grote. Dus we gaan het gewoon zien. En ik ga natuurlijk hier gewoon in de podcast de komende weken mijn voortgang laten zien. Heel erg bedankt voor het kijken. Ik hoop dat je over 2 weken weer terugkomt om te zien hoe ver ik dan ben. Met bijvoorbeeld mijn Harmony en met de pink vistrui. Ik hoop dat je ook 2 hele fijne weken tegemoet gaat met lekkere handwerkmomentjes, tijd voor jezelf. En heel graag tot de volgende keer. Dankjewel voor het kijken. Doei!